Hallo allemaal, een nieuwe week, een nieuwe visite en dus twee nieuwe gasten. Welkom. Vandaag vertellen we in geuren en kleuren waarom iemand de juiste neus voor zaken heeft. En leggen we de kaarten open en bloot op tafel. Mijn eerste gast stond mee aan de wieg van VT4, zette TMF op de kaart en haalde P&J-magazine uit het slijk. Toen vond hij het tijd om zijn neus in eigen zaken te steken. De eerste geurmarketeer van België was een feit. Welkom Patrick Kastena. Dag Inge. Nu, de media, dat is toch wel een boeiend gegeven. Waarom ben je ermee gestopt? Ja, ik was eigenlijk van jongs af aan eigenlijk al in directiefuncties. Ik moest verantwoording afleggen aan aandeelhouders. En die hebben toch soms een heel andere visie op de evolutie dat een bedrijf moet doormaken. En ook komen zij meestal niet uit de sector. Dus het is eigenlijk heel erg moeilijk om dan ook uw hart en ziel te kunnen blijven volgen. En ik wilde dat eigenlijk niet meer. Dus heb ik een eigen bedrijf opgestart een tweetal jaren geleden. Ja, maar dan geurmarketing, niet zo evident. Hoe ben je erbij gekomen? Ja, dat is inderdaad nog niet zo bekend in Europa eigenlijk. Maar tijdens een aantal vakanties in Thailand, in het Verre Oosten, waar eigenlijk geurmarketing ontstaan is, enkele duizenden jaren geleden, merkte ik op dat soms heel kleine winkeltjes, niet altijd even gesofisticeerd, toch al aan geurmarketing doen. Hè, door wierook te branden aan de ingang of blaadjes, bloemenblaadjes in water te leggen. En achteraf merkte ik dan in Miami en New York dat ze dat daar ook deden, maar dan op een veel gesofisticeerdere manier. Ja, Abercrombie & Fitch. Dacht ik, is daar de voorloper van. Hè? Internationale winkelketen die dat heel sterk promoot, ja. En ja, ik dacht, waarom bestaat dat nog niet in Europa? Want ik kwam dat nergens tegen. En terwijl dat wij toch ook zo gesofisticeerd zijn en beweren dat wij zo marketing-minded zijn. En met marketing bezig zijn, ja. En marketing, bestaat... dat kon je, hè, want je hebt TMF op de kaart gezet. Maar geuren, hoe heb je je daarin verdiept eigenlijk? Ja, dan, daarvoor heb ik toch wel wat onderzoek moeten doen. Hè. Vooral internet ook. Maar ik ben ook naar het buitenland geweest, Las Vegas. Ik heb de marketinggoeroe bij uitstek, Martin Lindström, ontmoet en daar een gesprek mee gehad ook. Je moet je daar absoluut in verdiepen, want het is toch niet zo eenvoudig als dat je op het eerste beeld zou denken. Wat is marketing eigenlijk juist? Geurmarketing? Wel, een marketeer in het algemeen die tracht eigenlijk een product of een dienst, een merk, zo dicht mogelijk bij de klant te brengen, dat de klant zich daar goed bij voelt. Wel, een geurmarketeer die doet eigenlijk hetzelfde op basis van geur. Dus de juiste geur eigenlijk aan het juiste product. Hoeveel van die geur, want je hebt daar een geurkoffer bij, mag ik dat zo noemen? Ja, inderdaad, ja. Hoeveel geuren zijn er zo eigenlijk? Wel, aantal geuren is oneindig, hè? Maar ik heb 150 standaardgeuren. Dus dat is al een heel scala waar je uit kan kiezen. En dat gaat van alle mogelijke bloemen, alle mogelijke kruiden, maar ook naar parfums of specifieke themageuren, zoals bijvoorbeeld de koffiegeur. Hè? Als je in een taverne koffie ruikt, dan ga je na jouw croque-monsieur ook sneller nog een koffietje bestellen natuurlijk, bijvoorbeeld. Ja. En dus pizza en zo kan je daar ook in vinden, want dat ruikt allemaal niet zo goed aan. Ja, die ruiken wel. De geur, je mag dat niet vergelijken met een parfum. Hè. Als de geur in de juiste omstandigheden wordt geroken, dan wordt dat als aangenaam ervaren. In een bakkerij, de vers gebakken brood, is heel erg goed. Maar je moet dat niet thuis in je living gaan verspreiden natuurlijk. Wie koopt jouw toestellen en jouw geuren? Dat gaat van schoenwinkels, kledingwinkels, dat gaat naar parkeergarages, elektrozaken, bijvoorbeeld als je de lavendelgeur in een klachtenafdeling verspreidt, dan zijn de mensen veel kalmer. Wat dan het dat wordt ook in Parijs in de metro gedaan, dacht ik. Ja, ook. Daar kiezen ze voor de dennengeur bijvoorbeeld. Hè. Dat kalmeert mensen ook sterk. Het is een natuurlijke deodorant. Mensen zweten nogal snel in een ondergrondse metro. En het geeft het gevoel dat er veel zuurstof is in de lucht. Dat is bijvoorbeeld in de metro. Maar appelsiengeur bijvoorbeeld kalmeert sterk. Het politiekantoor in Rotterdam gebruikt dat. En, het is niet alleen voor verkoopsdoeleinden eigenlijk. Nee, helemaal niet. Heb je ook iets om de werknemers te motiveren? Ik heb een aantal klanten efficiëntie die dat te krijgen, ja? Ja, absoluut. Het daalt het ziekteverzuim. Maar zo is het met alles. Hè. Als jij werknemers verzorgt in een kantooromgeving en je zorgt dat niet alleen het interieur goed is of de stoel waarop ze zitten gemakkelijk is, maar het ook aangenaam laten ruiken, dan werken mensen liever in dat bedrijf en blijven ook langer. Hè. Zijn daar onderzoeken over gedaan? Is dat bewezen? Ja, inderdaad, absoluut. Hè. Dus je hebt een heel deel cases daarover. Maar bijvoorbeeld een Nike case is een heel bekende. Je kan daar ook alles over terugvinden op het internet. Maar ze hebben daar een test gedaan. Twee identieke winkels van Nike. Het enige verschil was,
dat ze de versgemaaide grasgeur verspreiden in de ene en in de andere geen geur. Maar voor de rest dezelfde sportartikelen, dezelfde verkopers, dezelfde dienstverlening. En wat is het verschil in verkoop? Verschil in verkoop? Verschillende verkoop hebben ze niet gemeten. Ze hebben wel gevraagd, waar zou je nu willen gaan winkelen? En dan kost 85% voor de begeurde winkel. Ja. Maar als ze vroegen, hoeveel schat jij nu dat die producten kosten? Dan schatten ze de producten in de begeurde winkel 10% duurder. Ja. Dus men apprecieerde het product meer en is er, men bereid natuurlijk ook 10% meer voor te betalen. Wat zijn de meest populaire geuren ter wereld? Je mag dat zo niet vergelijken, omdat een geur als je is cultuurgebonden. Een top 5? Ja, er bestaat een wereldwijd gemiddelde top 10, hè, een top 5. Ja. Ja, je wilt de top 5 horen? Ja. Ja? Op 5 staat parfum, op 4 staat de zeelucht, op 3 de geur van je partner. Ah ja, oké. Okay. Ja, je moet zonder daar niet van parfum erbij. Ja. Ja, zonder parfum natuurlijk. Hè. Maar dat is heel erg belangrijk. Hè. De Neandertalers vroeger, die kozen hun partner op basis van geur. Nu heb je taalgebruik, je hebt kleding, je hebt opleiding. Maar goed, dat was op 3. Hè. Op 2 staat vers gemalen koffie. Mm-hmm. En op 1 staat vers gebakken brood. Ah ja, dat is de meest populaire parfum. Ja, maar dat is gemiddeld dus. Hè? Want bijvoorbeeld het Four Points Sheraton, een hotelketen in de Verenigde Staten, gebruikt American Pie. Maar dat is een heel zoete geur en dat zou absoluut niet werken in Europa bijvoorbeeld. Hè? Ja. Je verkoopt aan bedrijven en aan marketingproducten, maar ook privé. Kunnen mensen privé min of meer professioneel toestel kopen? Wel, ik ben gespecialiseerd in de professionele toestellen. Maar ik heb ook wel een toestel voor thuisgebruik dat dan puur werkt op etherische olie. Zo'n beetje een professioneel toestel eigenlijk voor thuis. Ja, maar ik... En dat kunnen ze krijgen via de webwinkel waarschijnlijk. Ja, via de webwinkel kan dat besteld worden, maar dat is iets waar ik niet actief eigenlijk mee bezig ben. Hè, want... Misschien om af te ronden, parfum, dat woord, van waar komt dat eigenlijk? Dat komt van het Latijn perfumum. En perfumum betekent door de rook. En het is zo dat in de middeleeuwen het nogal niet altijd even goed rook in de kerken. Ook het kerkhof werd dichter geplaatst bij de kerk. Vroeger werden mensen ook begraven, dus zelfs in de kerk. Het stonk daar nogal. En men merkte dat door de wierook, dat de slechte geur neutraliseerde. Dus door de wierook, door de rook, perfumum, daar komt het woord parfum vandaan. En stinkend rijk, nog heel snel op de valreep? Wel, vroeger werden de mensen ook in de kerk begraven, onder het altaar. Omdat men dacht, hoe dichter bij het altaar, hoe sneller dat men zijn ziel naar de hemel ging. Maar daar moest hij heel veel geld voor betalen. Dus die het meest betaalde, lag daar onder het altaar te stinken eigenlijk. Ja, dicht bij de mensen eigenlijk. Stinkend rijk, okay. Ja. Wat wil je bereiken met je bedrijf? Dat iedereen een aardig geurtje onder de neus krijgt? Wel dat het dat geurmarketing eigenlijk veel meer gebruikt wordt dan nu, omdat het een heel sterke tool is in marketing. Ja, oké. Okay, Patrick, bedankt voor het gesprek. We halen onze tweede gast erbij.